Dit gaan we zien, volgens mij. Vandaag ben jij niet Linda, Nee. maar ben jij Bombus. En wie is Bombus? Bombus is de Bombus terrestrus. Dat is de aardhommel. Dit is er. En ik heb het in Noorwegen gemaakt en daar is het best wel koud. Maar de hommels komen als eerste tevoorschijn, want die hebben een vachtje. En toen heb ik dit geverfd met henna. Dus ik heb dat moet je een beetje warm houden. Dus wat ik heb gedaan is, ik heb het geverfd, toen had ik een zwarte trui aan. En toen heb ik het in een plastic zak gedaan en ben ik in de zon gaan zitten. Zo alsof ik zwanger was van een soort konijnenvel. En uiteindelijk is het dus gelukt. Moet je kijken, wat een accurate kleur. En, Het is precies zoals een echte hommel. en hier is het angeltje. Zo. Waarom heb je een hommel uitgekozen om te performen? Ja, ik vind hem zo mooi lekker zacht. En hij is zo piepklein. Maar als je hem vergroot, dan wordt het gewoon een lekker knuffeldier. En ik heb natuurlijk die mandjes gevlochten van biologisch roggengras. Maar die mandjes komen niet vol. Dus ik ben aan het zoeken en ik vind een steentje en een stukje glas. Maar ja, eigenlijk is het best wel een beetje dramatisch. Dus ik zoek naar eten en dat kan ik niet vinden. Dus dat toon ik eigenlijk op een hele subtiele, zachte manier.